Zwembad Het Paradieske in Kolm sluit ook dit jaar het zwemseizoen feestelijk aan. Ze organiseren opnieuw een hoenenplons. Dit houdt in dat de hoenen in het laatste uren dat het zwembad open is, zo'n soort sprongen in het boetezwembad meidje maaien als ze willen. En daar vermijdt je vooral de hoen, maar ook de baasjes hebben mij. Het is echt fantastisch leuk. Het is echt superleuk. Dat al die honden zo verschrikkelijk enthousiast zijn. En dat is nou zelf maar ze zwemmen kist. Want dat doet eigenlijk boeten door, doet dat net. Maar dan springt ze oerl in, maar dan ga ik net maar gaan zwemmen natuurlijk. Het initiatief ontstier 4 wielien en blijkt een succes te wezen. Ik geloof dat dat wel heel tijd geleden is geweest. Bij andere locaties ook andere gemeentes. Want ik weet in meerdere zwembaden doen ze dit ook. Je hebt natuurlijk niet echt de mogelijkheid om met je hond in het zwembad te kunnen zwemmen. En met zoveel honden op dezelfde plek met een grote lichtweide erbij te zijn. Dus dat is altijd leuk om te doen. De hoenenplons zie ik dit hier weer een grote opkomst. Het boetenzwembad sluit nou de dwarren. En openen de eerste manje na de maaienvakantie weer. We hebben hier uiteraard nog het schoonmaken van het zwembad en het afsluiten van het zwembad. Dus alles moet mooi en netjes worden afgesloten en schoongemaakt. En dan is het wachten tot volgend jaar eigenlijk. We laten alles netjes achter en het water blijft in de zwembaden. En dan volgend jaar moeten we alles schoonmaken en weer klaarmaken voor het nieuwe jaar.